zag het zo weer voor me. Dat pak dubbeldrank op het nachtkostje. Zusters, hastig op balkon. 16 in lijn is het, dat ze toch het MCL riepen waard. Je noosje nog van gijzelsoftware of cybercrimineel. Ze je oren dingen aan de rol. Een oren vijand gijzelaar. Controleren haar systeem. Liet haar lang hoopje en wachtje. Waken om haar afhankelijkheid. Om uiteindelijk met het laatste ultimatum op te draven. Yeah, I try not to think about it too optimistic or too pessimistic, because I think in movies there's a lot of very pessimistic views, which has happened since technology started to go through the roof. Ik zag het zo bij voor me. I think that everyone was afraid of new developments in technology, and things happened which were foreseen, some things didn't, and I'm just curious what's going to happen. Als ze nog leven hier, wat hier ze van uw toekomst voelen? Van de hekken en moorden die we nodig hebben om hackers van wat voor soort ik moeten door te houden. Door een wisse toekomst. Hier is zwier ongeriest, dacht ik. Maar juist in een ja, ik dus met hem fluisteren. Het is het beste en het juiste dat we hebben. Het is het beste en het juiste dat we hebben. I'm just curious what's going to happen.